Goedemorgen allemaal. Maar we hebben dus vandaag weer een dinnershow. Ik heb hem alweer omgekleed. Ik heb een jurkje aan. Nu hopen we dat het in de auto past. Want we hebben rollen van 2,75 meter. Best wel lang. En ik ben inmiddels weer lekker thuis. En ik lig even lekker op het roze bed. Goedemorgen allemaal. Welkom bij een nieuwe weekvlog. Ik was tijdens het editen, kwam ik er natuurlijk weer achter dat ik vergeten was deze weekvlog te openen. Dus bij deze, goedemorgen allemaal. Leuk dat je kijkt naar een nieuwe weekvlog. Het is vandaag vrijdag als jullie deze vlog kijken. Of in ieder geval, de vlog start op vrijdag. Dus ik ga vandaag naar een camerawinkel toe. Daar ga ik wat dingen kopen voor een nieuwe achtergrond op mijn kamer. Want ik wil graag dingen aanpassen aan mijn video's en zo. Dus dat ga ik vandaag doen. En wat ik nog meer ga doen, ga jullie allemaal wel zien. Heel veel plezier met het kijken van de vlog. Doe even een duimpje omhoog. En veel kijkplezier. Let's get started. Ik ben nu bij een fotowinkel in Apeldoorn. En ik ga hier allemaal achtergrondjes zoeken voor in mijn kamer voor mijn gewone video's. Dus kijk, je voelt wit, je hebt zwart. En ik ga 3 kleuren nemen. Ik ga lichtroze nemen, grijs en wit. En dat worden dus dan standaard achtergrondjes voor mijn video's. En ze hebben hier echt veel. Het is echt de hemel voor cameramensen. Ze hebben echt heel veel camera's. En daar allemaal statieven, camera's, microfoons. Heel vet. We hebben net even onze bestelling gedaan. Ze gaan het nu allemaal pakken van achter. Nu hopen we dat het in de auto past. Want we hebben rollen van 2,75 meter. Best wel lang. Dus even kijken hoe dat allemaal past. We gaan even lekker een kopje koffie drinken intussen. En laat ik jullie straks alles zien. Het is al een stuk later. En het komt omdat wij, toen wij terugkwamen van de fotostudio, eerst natuurlijk nog een uurtje naar huis moesten rijden. En toen was het echt al een uurtje of 3:30 of zo. En toen heb ik nog een deel van mijn vlog moeten afmaken, wat mailtjes moeten beantwoorden. Ik heb tekst geleerd voor een casting. Dus ik moest best wel veel dingetjes doen en dat was voor jullie echt niet boeiend om te vloggen. En nadat ik dat allemaal heb gedaan, zijn we lekker uit eten geweest. Ik heb hier achter mij wel de spulletjes liggen die ik vandaag gekocht heb bij de fotostudio. En ik zou jullie even laten zien wat ik gekocht heb. Nu kunnen jullie nu nog niet helemaal een beeld bij krijgen, denk ik, wat ik er nou precies mee wil. En wat ik ga doen, maar ik ga het jullie wel even laten zien. We gaan het zondag volgens mij in elkaar zetten. Nu is er wel een wieltje wat verkeerd is binnengekomen, wat af is gebroken. Dus we moeten even de fotowinkel bellen van, yo, dit is afgebroken, kunnen we nieuw opsturen. Ik denk dat we alsnog in elkaar kunnen zetten. Sowieso hebben we dat niet zondag binnen, dat extra wieltje. Maar we gaan het zondag in elkaar zetten, dus dan kun je het helemaal zien. Maar ik ga het nu wel even laten zien wat ik dus gekocht heb. Wat we dus allemaal vandaag gekocht hebben, zijn als eerste 3 rollen papier. Een licht roze, je kan het nu niet goed zien omdat het best wel donker is. Een grijze en een witte. En deze 3 rollen, die gaan we met een systeem, dus met dit dingetje, deze dingen van die kettingen, bevestigen op mijn muur. En we gaan die rollen dus bevestigen op mijn muur. En het idee daarvan is dan dus dat ik daarvoor video's kan maken. En het is net als in een fotostudio. Voor de mensen die wel eens mijn boomerangs op Insta hebben gezien of mijn filmpjes op Insta. Als ik bij bijvoorbeeld Picture People was om foto's te maken. Dat is dus hetzelfde idee. Je hebt gewoon rollen aan de muur hangen. En die trek je naar beneden. En dan heb je dus gewoon een willekeurig achtergrondje. Ik heb dus nu lichtroze, grijs en wit. Maar je kan dat echt in heel veel dingen kopen. Dus bijvoorbeeld echt een achtergrondje met een print. Voor panterprint. Of iets met allemaal tekst. Of een hele andere kleur. Je kan daar heel veel mogelijkheden mee. En ik wilde het daar heel erg lang. Omdat ik dat heel erg mooi vind. En je kan ook mooie foto's en zo ervoor maken. Dus super chill. En ik heb het dus vandaag gehaald met mijn vader. We gaan het zondag ophangen. Ik ga nu trouwens nog even verder met mijn tekst oefenen. Nu is dat voor jullie niet heel boeiend, denk ik. Dus ja, good night alvast maar, denk ik. En tot morgen. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag zaterdag en ik sta hier in mijn kamer die echt één grote bende is. Zodat we dus morgen die rollen gaan ophangen. Het ligt er allemaal. Het is echt een bende. Maar goed, ik ga zo meteen een video opnemen voor YouTube die morgen online komt. En ik wil in deze video, kan ik nu al wel zeggen, want deze komt later online. Wil ik undercover gaan als een haataccount. Ik heb het al een keer andersom gedaan, dat ik undercover ging als een fanaccount. En dat vond ik toen heel erg leuk om te doen. En ik vond vooral de reacties heel erg leuk. En ik kreeg toen reacties van mensen van, ga een keertje undercover als haataccount. Nu kon ik dat niet direct doen nadat ik die video gepost had. Want dan zou het voor de fanaccounts te veel opvallen. Maar ik kan het wel een tijdje doen nadat die video gepost is. Want ik denk dat het nu niet meer zo snel opvalt. Dus ik ga even alles klaarzetten tussen alle troep door. En dan ga ik even die video filmen. Nu heb ik jullie natuurlijk gisteren even de rollen laten zien die wij gisteren gekocht hebben. Maar het was gisteren al best wel donker toen ik dat liet zien. Dus ik wil het jullie even nog een keertje laten zien. Vandaar dat ik even bij ga zitten. Dan kan ik jullie de kleuren nog even goed laten zien in het daglicht. Nou, we hebben
helemaal spierwit is dit. We hebben een soort van smoke grease. Dit is echt een soort van grijs. En we hebben lekker roze. Dus drie kleurtjes waar ik zeker wat mee kan. Ik ga nu alles klaarzetten voor de video en dan opnemen. Nadat ik de video heb opgenomen ben ik direct doorgegaan naar mijn ouders en werk. Ik sta nu even in het kantoor. Want we hebben vanavond weer een dinnershow. Nu is hier heel irritant geluid. Maar we hebben dus vanavond weer een dinnershow. Ik heb hem alweer omgekleed. Ik heb een jurkje aan. En ik werk hier dus backstage voor de mensen die het wisten. Dus ik help op het podium. Ik zorg dat dingen klaarstaan. Ik heb een porto in. Het is een apparaatje waarmee je kan praten met de mensen hierboven. Dus ik ga zo meteen naar het podium toe. Ik ga jullie vanavond een beetje proberen mee te nemen. Maar eerst moet ik even dingen klaarleggen. En dan let's go. Ik ben inmiddels weer lekker thuis. En ik lig even lekker op roze bed. Het is echt vijzig waar om als je dan de hele dag zo op hak hebt gelopen. De hele dag zo'n hakhaag gehad. Om dan eigenlijk je schoenen uit te doen. Eindelijk op bed te kunnen chillen. Super chill. Maar goed, ik heb dus vanavond een show gehad. Ik heb niet heel veel kunnen filmen voor jullie. Maar ik heb wel heel veel moeten filmen voor de show zelf. Dus ik heb daarvan even een paar leuke stukjes uitgehaald die jullie net gezien hebben. Ik ben helemaal buiten van de trap. Het is nu 10:50 en ik moet er morgenochtend best vroeg uit. Omdat ik dus om 12 uur 's middags mijn nieuwe video online wil hebben. Waarin ik dus undercover ga als haataccount. Nu heb ik daar nog niks aan geëdit omdat ik daar geen tijd voor had vandaag. Dus ja, dat moet ik morgenochtend even lekker gaan doen. Dus ik mag er morgenochtend lekker op tijd uit. Of in ieder geval, ik ga het denk ik gewoon vanuit bed doen hoor, het editen. Dus dan ga ik even kijken hoe ik dat ga doen. Maar ik ga in ieder geval nu wel lekker slapen. Dus good night allemaal en tot morgen. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag alweer zondag en ik zit lekker op Roos haar bed samen met Roos. Want we gaan eens even een film kijken. En ik ga bij Roos deze nepnagels opplakken van Essence. En hoe werkte dit? Ja, ik weet het niet precies. Oké, nou we gaan het even uitzoeken zometeen. Maar het is in ieder geval niet met lijm. Volgens mij is het wel zelfklevend en Roos wilde dat graag. Dus gaan we zelf bij Roos opplakken. Ook heb ik vanochtend vroeg al best wel snel ook de rollen met mijn vader opgehangen in mijn kamer. Waar ik het gisteren over had. Alleen, we hebben de rollen verkeerd omgehangen. Want ik beweerde dat ze zo moesten. Moest niet zo achteraf. Maar goed, dat gaan we straks nog even aanpassen. Of morgen of zo. Ik ga het jullie zo meteen even laten zien. Maar eerst ga ik even bij Roos deze nepnagels opplakken. Ik lig hier op bed en Roos even een muesli of zo aan het maken of een TikTok. En we hebben dus haar nagels erop geplakt. Maar het was echt niet geslaagd. Want de nagels waren ten eerste, kijk, natuurlijk met nepnagels die je erop plakt. Heb je altijd wel dat die vorm niet helemaal klopt en dat je moet bijfeilen. Maar deze waren dus serieus allemaal te smal. En dan kwam echt haar halve nagel, haar halve eigen nagel, weer echt bij langs tussenuit. Dus het was sowieso echt niet mooi. Maar de plakkers waren ook heel raar. Want je had dan een plakkertje, dat moest je van het folietje afhalen. Dat moest je op je nagel plakken en dan vervolgens moest je daarop je nepnagel plakken. Nou, dat is dus niet geslaagd, maar goed. Ik lig op bed en ik ben even teksten aan het leren. Want ik heb dus volgende week woensdag een casting. En op de dag dat ik die casting heb, hoor ik dus ook of ik geslaagd of gezakt ben voor mijn examens. Nu heb ik persoonlijk niet zoveel vertrouwen erin dat ik geslaagd ben. Het wordt sowieso een herkansing en misschien wel helemaal gezakt. Ik heb geen idee. We gaan het zien aankomende woensdag. Ik ga nog even verder met die teksten. En dan ga ik jullie zo even op mijn kamer de rollen laten zien. Wat had ik nog beloofd. Ik heb net echt een half uur gewacht. Want ik wou jullie even de rollen laten zien. Maar de buurman hier was bezig met een of ander apparaat. En wat ik ook zou doen. Jullie zouden me niet horen. Dus ik dacht, nou ja, ik wacht wel gewoon even.
Maar ik kan het jullie nu laten zien. Nou, dit zijn de rollen zoals je kan zien. En ze zijn dus aan de muur opgehangen. Nu zitten hier allemaal kettingen. En daarmee kan je dan de rollen naar beneden rollen. Alleen, we hebben dus de rollen verkeerd omgehangen. Omdat ik beweerde dat het zo moest. En het moet niet zo. Dus we moeten dat even morgen nog opnieuw, zeg maar, andersom ophangen. Zodat we ze wel goed kunnen rollen. Want als je ze nu rolt, dan rollen ze, zeg maar, in zichzelf. Omdat er natuurlijk een ronding in zit omdat het aan een rol hangt. En ze moeten andersom hangen. Dus dat moeten we morgen even doen. Maar ik vind het heel vet uitzien. En dit is ook de plek waar ik dus nu mijn video's ga filmen. Want dan heb je hier die studiolampen. En dan kan je zo een kleur naar beneden doen. En dan heb je hier de achtergrond. Nou, helemaal top geregeld dus. En ja, ik ben er heel erg blij mee. Nou, ik keek dus net in de vriezer. Want ik wou even wat ijs eten. En ik wou dat even mee naar boven nemen, want Roos zat boven. En ik zag dit citroenijs in de vriezer liggen. En ik dacht, wow, dat is vet lekker. Want ik vind citroenijs heel lekker. Dus ik kom boven, maar Roos zegt dat het echt heel vies is. Nu heb ik het nog niet geproefd. Maar ik dacht, ga het gewoon even voor de vlag proeven. Eeuw, het is heel rare substantie. Ja. Oké, het ijs is niet heel lekker, maar het is ook niet dat je denkt vies. Nu heb ik niet zoiets van, oh, ik ga dit verder opeten. Maar ja, als je heel veel citroen zet, ik vind het wel lekker, maar niet als het echt heel zuur is. Nou, dit is heel zuur. Dus mocht je dat lekker vinden, dan moet je deze halen. Mocht je dat niet zo lekker vinden, dan ja, raad ik het niet aan. Dit was weer de weekvlog en vond je hem leuk? Doe dan even een pluimpje omhoog. Vergeet je onder ook niet te abonneren op mijn kanaal. En tot de volgende weekvlog. Doei doei!